Goedemorgen. Het is heel vroeg in de morgen, het is een uur of 5. En ze zien natuurlijk in de diepe slaap. De mannen zien niet geweten natuurlijk dat om zo vroeg op te staan. Die hebben natuurlijk dat nachtleven. En ik ga ze wakker maken, want ja goed, de dag begint. Hè. Goedemorgen. Goedemorgen. Hoi. Ik verschrik me kapot. Ik ben er maar. 5 uur. Ja. 5 uur. Ongelooflijk. Wie kent het? Ah, wat is aan de hand? Misschien had iets te vroeg. Zo. God, mijn janig en Ja. top. Nou, wat ik niet in het zoeken. Alsjeblieft. Goed zo. Wie is met de andere mannen? Wat Ja, heb ik je? zou zeggen dat we gaan vragen. Je denkt dat ik slapen zeg. Ja, dat hebben ze een elegant pakje gedaan, hè. Het bier hangt zich nog aan een broodmachine. Dat is het helemaal los te nu. Van de ja. In de nacht, neem ik aan. Als je gaat slapen. Ja. Slaap je ook samen dan? Ja, dat heb ze gezang gedaan. Vandaag dan toch? Ja. Goed. We gaan ons even wakker maken, want we hebben een gans programma, denk ik. Ja, Oei, Of- oei, of- oei, oei, ja, ja, oei. moeten we toch eens even gaan bekijken, hè. Heren! Ja! Helemaal los! Hoppakee! Jongen, is het koud in die tent? Ja, ja. Hij keult het gewoon al. Lucie, Jan. Hé, en? Heb je En het ik allemaal? kijk tegen ik. Maar, heerlijk. Goedemorgen. Ken je het? Gebroken. Gebroken? Ja, ja, dat is een aantal leventjes wat je gewend ziet. Dat wordt de bedoeling, hè. Wat men erop zat, hè. En zo zullen we doen vandaag. Ja, dat bleef een verrassing. Ik denk dat Gerry hier zijn schat omkleden, of zo. Ja. Of gaat je gewoon rechtstreeks met? Ja, ik weet niet. Ik ga niet zeggen wat we gaan Maar doen. wel even, ja, dat hadden we toch nog Nee, even hè? zeggen. Nee, Ah, nee. kom Wat op, is het zeg. op chic? Is het op Geen chic? verrassing. Nee, weer niet zo op weer, bedoeling. ja. Luister, jou is het hele weekend is al een mysterie. En nu is het weer een mysterie. Ik kan Nee, er nee, een beetje ik zeg hysterisch. niks. Ik zeg niks, loop met me met. Kom maar achter me gaan. Kom maar met me Zeg, gaan. zeg, doe eens even wat we gaan doen. Doris, kom nu Zeg, met. doe even wat we Kom gaan nu doen. met. Nu zeur niet zo. Kom goed Ja, maar met. jong, wist er nou eventjes. Wat is nu? Hoe gaan we dan op Loop nu door. Dan kun je helemaal goed. Kom maar door, wie nog niet door zitten. Volgens mij. Daar gaan ze in, nou spuiten allemaal. Klaag toch niet zo. Zit er wie? Kom nog even opleiden. Dadelijk gaan we terug naar die tuin en kleed je de gum en dan maak ik het terug naar mijn streek. Dat je opgezocht. Zit er voor je niemand staan. We gaan eens inzetten. Inzetten? Ja, Hoor je de dat? laatste. Ja, zeker, de laatste opdracht. Nog een opdracht? Ja, hoe heb ik die tuin van gekookt? De trein vertrekt om 2 uur. Hoe heb ik die tuin van gekookt? Van de laatste tuin van de vorige concert, dat heb ik er straks gezegd, of niet? Ja, dus ik had een idee. We gaan straks in de streek gewoon weer allerlei acties ondernemen om dat concert te kunnen betalen. Gewoon leeg flessen opholen, staat die geld voor alles. Nou, vandaag. Tada! Ja, zo dus was het. Nee, Wat nou, dat gaat nee. Geer doen. Dus, we zien hem in de deur. Ik ga leur regelen met auto's. Ik regel ummers met water en je gaat aan de gang. Dat meent ze niet. Wat tevreden gaan ze weg? De ganse dag, in de middag. Voor 5 euro? Ja, een paar uitjes. Dat komt vuil binnen. Dat komt vuil binnen. Echt hoor. Dat geld. Jongens, we moeten down to earth. Down to earth. Kun niet uit de lucht vallen. Hè? Dood de hel bedoelt ze. Down to Dat ze dat net zo wat voor doen, hè, Net jongen. wat. Dat Net ze net wat. zo wat voor doen, hè. In de deur een prachtige vrouw. Echt goed. Je zal het zien, die komen hier langs, dat is me nooit. vergeten. Dus ik ga nummertjes water holen voor u. Nee, al die vrouw, nee, al weer een water. Ja. Ja. Gaat geen goed. Wat in die soep? Ik ga auto's regelen. Ik ga auto's regelen. I'm too Auto's sexy regelen. for my love, too sexy for my love. Love's going to leave me. I'm too sexy for my shirt, too sexy for my shirt, so sexy it hurts. And I'm too sexy for my legs. Erik, Ja, chef, hoe brieven die klanten? Ik heb ze geregeld, die komen er al. Echt goed. Die komen er al. Die wel echt goed. Is dat in de klant? Ja, dat komt echt in de klant. Dat komt helemaal goed. Ja. Ik ga volgens mij komt daar iemand. Joe, gaat Geer een beurtje af? Too sexy for my sexy for my
jongens, bedankt voor de beurt. Hoi! Hoi, ja. Oh nee, dat ik het nog heb. Nou werken nou jongens. Oh. Dat blauwe zeer. Ik heb nog één. Kijk nog een kleine jongens, we hebben het een beetje gehad hè. Is het nu zo erg om een paar uurtjes te wassen wat een flauwekul? Als ze die feelingen zijn zus. Ja, ik heb op het druk We gehad. spreken Ah, af, wat de eerste volgende wat komt is voor die. voor mij? Schoenmenske of geen schoenmenske, de mensen hem gaan suppen. Kom, laat die omkleden. Ja, Ene moet dat wat kennen, dat je. Ene. Ja, ik moet zeker na, dat is gezien heb wat keer allemaal. Ik wil om met mijn benen over de bumping en... Dat heb je maar goed, de volgende klant. Ja, daar is die af en toe. Hé, dat moet ik vreugd, ja. Ah, heerlijk. Zo mevrouw, stap eens lekker om. Mag ik uw auto wassen? Natuurlijk, schat. Mag je gewoon de beurt? Toch die chef gebleven. Hey, oké, Ik ben kapot. Hé jong, Ik heb moeten rennen. waarom Dat de is type niet? niet? Nee, wel niet echt mijn type, nee. Wel een kerel, maar echt zo'n groeiende cameraman. Echt ongelooflijk. Vond dat wel passen bij Nee, ik vond dat niet passen bij Oh, me. gelukkig dat jij Nee, dat doet. Dus de bussen met de zijn tot het genoeg is geweest. het is genoeg geweest. Oké. Weer, ik denk dat we terug moeten naar Maastricht of zo. Stoppen hè. Stoppen. Stoppen, we Goed. pakken alles Goed in, we idee. zien er weg. Joe, die moet door nog.